Joert in de simmerregen en op en top simmerberop de bregenwipper. En die staat heel iets meer uit omdat de bregen meer en meer op afstand bezinnen worden. Maar hier op de bregen installeert nog een gewone bregenwipper, Douwe Kraak. Hij had zelfs nog een klompje. Ja, prima. Bedankt. Dag hoor. Goeiedag. Nou, goeiedag. Hoi. Douwe Kraak. Hoi. Hoi. Het klompje hing het er al? Ja, Dus daar was het heel in. daar met het heel ding. Oké. 12 euro per keer, dus ja. Volgens mij staan er wel wat boten te wachten. hè? Ja. Dan zou ze maar even trollen eten. Valt het heel wel eens uit? Nou, het gebeurt wel eens dat het heel er net in komt, nee. Oh. Maar, zo. Hebben ze. Maar meestal komt het wel goed. Maar hoe is het met een papiertje? Ja, dat is goed. Zo deze direct al, ja. Zo. Hij is weer, denk erom. Oké, dan maak ik hem heel vol. Ja, hij betouwt een beetje strak. Ja, oeh. Ja, nog een keer. Ja. Oh. Maar ja, het gaat wel eens mis natuurlijk. Goeiedag. Oh, ver. Nou. Ja. Dank u wel. Nou, dat gaat steeds beter. Ja. Ja, de meesten die in de vaart ik wat harder als door. Dus als ze iets harder varen, dan is het precies goed. Zo. Oh. Maar is dat jou er nooit ook aan? Nou, het gebeurt zelden. En mooi in de slingering. Prima, bedankt hoor. Ja, hoeveel boten ben er nou al losgaan? Dan ben je tot nu efficiënt. Hier stiert het. 112 boten ben er nou geweest. Oké. Dus je mij tel jou het? Ja, en dan van de dag tellen we uiteraard het yield. Nou ja, en dan gedeeld door die 12 euro, dan weet ik het aantal boten. Dus als het goed is, komt het precies mogelijk aan de roeringen. Oké. Je het net, denk ik? Jo, het komt er waarschijnlijk 4 euro te kut, maar goed, dan moeten we maar creatief mee wezen, want ik weet het oors ik net. Oké.